Het Sint Vincentius ziekenhuis heeft afgelopen vrijdag haar begeleidingsruimte feestelijk geopend. De begeleidingsruimte, genaamd Jasmine Counseling, biedt emotionele ondersteuning aan ouders en familie bij het verlies van het kindje voor of na de geboorte. Herman Hart, maatschappelijk werker bij het Sint Vincentius ziekenhuis, zegt dat Suriname jaarlijks ruim 300 gevallen van kindersterfte bij geboorte kent. Dit is dus ook de aanleiding geweest voor het opzetten van een begeleidingsruimte. Iedere begeleiding is op zich. Het is net van de verwerking. Sommige mensen die, ja, het is gebeurd, ze kunnen de draad weer oppakken. Bij sommige mensen, kijk, in het verleden was het van, er was geen hulp. Van, je werd bevallen, je kreeg een miskraam en je ging gewoon naar huis. En de familie of de omgeving ving je op. Maar omdat we hebben gemerkt dat er qua voorlichting weinig ontbreekt, er is weinig qua voorlichting. En dat je, het is een heel traumatische ervaring. Omdat het een traumatische ervaring is, hebben we gezegd van, hey, dit kan gewoon niet. Er is te veel onduidelijkheid hierover. Mensen komen in een zwart gat terecht. Mensen moeten begeleid worden. Dus vandaar dat we in het ziekenhuis hier een professioneel en deskundig team hebben die begeleidt. Hart vertelt verder dat de naam van de begeleidingsruimte is afgeleid van de jasmijnbloem die rust symboliseert. De ruimte moet namelijk een zodanige rust en veilig gevoel creëren voor de nabestaanden dat zij zich snel kunnen herstellen. Er gaat heel veel tijd in zitten. Omdat je niet weet, ieder geval staat op zich qua begeleiding. Soms heb je veel meer tijd nodig en soms komen er veel meer mensen bij je kijken. Want we praten in eerste instantie, hebben we het vaak over de moeder, maar het is niet alleen de moeder. Het is die vader, het is die oma, het is die opa, het is die buurvrouw, broertjes en zusjes. Die verwachten ook een baby en die is er niet. En die zitten ook in een trauma. Dus het hele systeem moet begeleid worden en het kan heel zwaar zijn, zo'n begeleiding. Herman Hart, maatschappelijk werker van het Sint Vincentius ziekenhuis. Het ziekenhuis opende afgelopen vrijdag op feestelijke wijze zijn Jasmine Counseling begeleidingsruimte. De groep Jasmine is samengesteld uit 8 disciplines, waaronder verpleegkunde, verloskunde, psychologie en maatschappelijk werk. De groep wil in de toekomst ook een lotgenotenbijeenkomst organiseren. Dit waarbij ouders hun ervaringen met elkaar delen.